Elske, een heel goede middag en dank dat u tijd hiervoor even wilt vrijmaken. Ja, het is vandaag een super zonnige dag, de warmste dag van de week. Begint de zon ook weer langzaam te schijnen voor de reisindustrie? Nou, dat zal heel fijn zijn, want wij gaan natuurlijk de zomer tegemoet. En wij hopen als reisbranche dat we natuurlijk deze zomer meer kunnen dan vorig jaar. Ja, kan ik me voorstellen. Als u kort, we gaan niet te lang bij het verleden stilstaan, maar kort terugblikt op het afgelopen jaar voor uw bedrijf en uzelf als ondernemer. Ja. Hoe omschrijft u dat het best in een paar woorden of zinnen? Rollercoaster? Nou, laten we zeggen, zoiets. Het is natuurlijk in het begin heel acuut. Wij hadden 15.000 klanten die we moesten annuleren en ook terughalen. Maar het is ook wel gelijk een periode waarin je ook gaat kijken inderdaad naar wat gaat de toekomst brengen en hoe gaan we daarop anticiperen. Dus het is ook een periode van reset, omdat je dus eigenlijk in een totale stilstand zit. Geeft dat dus heel veel ruimte om na te denken over het reizen van de toekomst. Ja. Dus ik vind het ook, hoe pijnlijk, vind ik het ook een hele mooie periode. Ook een mooie periode. Wat zijn dan de dingen die u daaruit heeft geleerd? Of waar uw bedrijf mee heeft geïnnoveerd? Dat u zegt, het is een zwart jaar geweest voor de reisindustrie, maar dit gaan we er toch uit meenemen. Nou, wat je duidelijk ziet, dat er natuurlijk voordat wij werden geconfronteerd met corona als wereldbevolking, er sprake was van een overtoerisme. Er was door technologie enorm veel capaciteit, waardoor eigenlijk heel veel mensen voor een betrekkelijk lage prijs mobiel konden zijn en dingen konden bekijken. En dat was niet altijd positief. Want je wilt toch mooie dingen, ook als je kijkt naar bijvoorbeeld Limburg, Maastricht en alles wat daar is, wil je ook behouden voor toekomstige generaties. Je wil niet dat dat helemaal platgetrapt wordt. Nee. En die balans was eigenlijk zoek. Dat zag je heel duidelijk in steden als Venetië, Barcelona en Amsterdam. Maar natuurlijk ook in natuurparken. Ik doe heel veel reizen naar Amerika en Canada. Soms zijn er zelfs meren die heel verstandig, bijvoorbeeld tot 7 uur 's ochtends, maar zichtbaar zijn voor mensen die niet verblijven aan het meer. Okay. Om te zorgen dat het mooi blijft. Nou, dat zijn dingen. Die landen als Canada en ook in Amerika, daar zijn ze heel erg toch voor het beschermen van de mooie dingen die ze hebben. Zij hebben misschien wat minder geschiedenis dan wij, maar zij zijn wel heel erg voorzichtig met de mooie dingen die ze hebben. Dus zij waren al stappen aan het nemen van hoe gaan wij in de toekomst al die reizigers ontvangen? Want er is natuurlijk sprake van een land als China, waar mensen natuurlijk steeds meer geld krijgen. En die willen natuurlijk reizen, die willen dingen zien. Dat is een vorm van welvaart. Waardoor wij, Europeanen, eigenlijk misschien wel op de 3e of 4e plek komen. Want wij zijn natuurlijk veel minder in aantal. En wij zijn ook bereid om minder te betalen. Ja, dat klopt. U heeft ook deels gedwongen uiteraard door de coronacrisis uw reisaanbod uitgebreid. Hè? U was specialist in diverse landen, onder andere Amerika, Canada. U bent deels gedwongen, zoals ik zei, dichter bij huis ook gaan zitten. Blijft dat aanbod binnen Europa, binnen Nederland zelf? Of gaat u weer terug zich specialiseren? Nee, kijk, wij hebben in 2019 aan Amerika, Canada, IJsland, dat waren de bestemmingen die wij al hadden, hebben we toegevoegd China en Japan. China vooral omdat het natuurlijk een nieuwe wereldeconomie is. En veel van mijn klanten zijn gezinnen met puberkinderen die eigenlijk nog een soort laatste mooie reis met het gezin willen maken. En kinderen willen altijd naar het land van de toekomst. En dat is Amerika toch iets minder dan China, helaas. Hè? Dat is gewoon echt een nieuwe wereldeconomie. Maar goed, dat is allemaal gestopt in 2020. En toen ging ik zelf ook niet meer reizen, want ik reisde gemiddeld 1 keer per maand. En toen ging ik heel veel wandelen. En toen dacht ik, wat ten diepste drijft nou mijn klanten om op reis te gaan? En dat is eigenlijk altijd om met elkaar weer in contact te komen. En weer met het gezin in contact te komen. En daarvoor heb je vaak natuur nodig. Dus dat kan heel goed in Canada of in IJsland. Maar dat kan ook heel goed veel dichterbij met treinen
in Scandinavië bijvoorbeeld. En tot mijn verrassing is dat echt een heel erg boeiende bestemming. Ik ben er afgelopen najaar ook geweest. De combinatie van natuur, maar ook kwaliteit en moderniteit heeft mij verrast. En ik ben daar eigenlijk onterecht bijziend voor geweest. Ja, oké, dus dat is zeker blijvend in jullie aanbod. Ja. Zeker, en het slaat ook goed aan al. Het slaat ook goed aan. Want verwacht u dat uiteraard, we weten niet wat alle beperkingen zijn voor komende zomer. Hè? Toch alweer berichtgeving dat misschien Amerika weer mogelijk is, omdat zij snel zijn met vaccineren. Maar verwacht u dat mensen de komende tijd, of misschien zelfs wel de eerste jaren, toch dichter bij huis gaan blijven? Of is dat echt heel divers, dat sommigen, zodra het weer mag, op het vliegtuig zo ver mogelijk springen en anderen toch er iets lokaals blijvends aan overhouden, laten we het zo noemen? Ja, nou, er is zeker zal er een verandering zijn, want we gaan eigenlijk van hypermobiliteit naar stilstand, waar we nu nog in zitten, en straks gaan we naar gecontroleerde mobiliteit, waarbij inderdaad Nederlanders, maar ook andere mensen over de hele wereld zullen nadenken van, wil ik dit, durf ik dit, kan ik dit? Ja. En, want ja, er is heel veel capaciteit uit die markt gehaald ook, hè, om bijvoorbeeld luchtvaartmaatschappijen, maar ook hotels, campermaatschappijen, die moeten allemaal overleven. Die hebben ook vaak allemaal leningen van de overheid gehad, dat moet allemaal terugbetaald worden. Dus op het moment dat die vraag weer terugkomt, dan krijg je automatisch ook een zuiverende werking, waarin dus prijzen zullen hoger liggen. Omdat er minder capaciteit is. En dus er vindt automatisch een soort correctie plaats. Okay. En ja, niet iedereen zal dat al kunnen betalen. Het is dus zaak dat de branche waar ik in werk, die reisbranche, dat die overeind blijft. Want wij hebben een belangrijke rol te vervullen in die regiefunctie. Zodat het dus wel voor een grotere groep toegankelijk blijft. Het is zonde als het natuurlijk alleen maar reizen voor de elite wordt. Ja, nee, zeker. Nee, zeker. Als Limburg zijnde, Zuid-Limburg zeker, maar op zich Limburg in het algemeen, hadden wij, mogen we toch wel zeggen, een topzomer in het jaar 2020. Alle horecaondernemers die ik spreek, het had bijna lockdown 1 weer goed gemaakt. We spreken niet over lockdown 2, maar wel over de eerste 2,5 maand. Ja, verwacht u dat voor Limburg zijnde met uw visie we ook deze zomer als Limburg zijnde weer ons mogen verheugen op een goed toeristisch seizoen? Of zijn we toch dadelijk de mensen kwijt als ze vanaf eind mei of juni weer in de vliegtuigen mogen stappen naar alle Europese Nee. Dit jaar is zeker nog een overgangsjaar. Ik zie het als een tussenjaar. Dus dat betekent dat heel veel Nederlanders in Nederland zullen blijven. Ja. En mensen zijn natuurlijk ook op zoek naar kwaliteit. En daar is natuurlijk Limburg bij uitstek, denk ik, de beste provincie voor. Oké, dat is fijn om dat van u te horen. Dat beamen wij graag. Tot slot, hoe gaat u de komende weken, maanden met het bedrijf tegemoet? Want ik kan me voorstellen dat veel mensen nu nog afwachtend zijn en dat het dadelijk wellicht losbarst. Dus het is echt even afwachten en balanceren? Of spannende wat wij zien, dat eigenlijk al sinds begin maart mensen toch weer hernieuwde interesse hebben. Dus na een jaar stilstand. Dat is natuurlijk nog lang niet op het niveau waar we willen zijn. En als er een persconferentie is van onze regering, dan klapt alles weer helemaal in elkaar. Dus liever geen persconferenties wat mij betreft. Nee. Ja, en straks inderdaad kan het zijn dat we moeten opschalen. Maar gelukkig heb ik heel veel technologie die dat op kan vangen. Maar dat is natuurlijk best spannend. Had u die technologie al of heeft u die ook de laatste jaren geïnvesteerd? Nee. Dat was al. Dus dat is echt een zegen, waardoor ik dus nu met een heel klein team straks ook gewoon meer weer kan doen. Oké. Nou, daar wens ik u heel veel succes bij en hopelijk herstart alles snel op. Dus dank voor het gesprek. Zeker. Dankjewel, Xavier.